Goeiedag. Dag. Mart. Ja? Hallo. Hoezo wat zich dat? Dat staat voor neven de voordeur Oh, ja, op dat een prachtig bordje. En dan is dat Gera. Ja, zeker. Ja. Hallo Gera. Wie waren hier al een keer aan de deur geweest? Oh, dat weet ik niet. Niks van gehuurd? Nee. Om Duggestedt, dan giet dat in het preutje door het streutje en dan weten de mensen van dat we al een keer aan de deur geweest zijn. Nee, niks. Nee. Kent je het programma ongeveer? Jawel. Ja? Ja. Heb je enig idee waarom we uitgerekend bij jou in de deur hebben gestaan? Zeker vanwege die Stijn. De Stijn, de theepotjes, de weegwiezer. Het is een verzameling van leuke herinneringen volgens mij. Ja. Ja, klopt. Dat zijn we, wat we overal geweest zijn. Ik zoek Sturgis. Ja. Waar is dat? In Zuid-Dakota. Oké. Dus elk jaar is er een motortreffen en dat komen meer dan 500.000 motorrijders. Die tijd. Volgens mij heb ik er wel eens iets van gezien. Is dat niet met ook een grote lange stroot Ja. in een plek en Ja. komen ook heel veel Harley-riers en zo? Ja. Oké. En dan zie ik toch een motor. Ja. Wat betekent con cariño? Ja, dat is Spaans. Zover word ik ongeveer nog net en daarna ben ik het kwijt geraakt. Dat is uit liefde. Oh. Dus ik ben een echte diehard motorier. Oh, het valt wel mee hoor. Ja? Maar als het een beetje regent, dan... Maar dan kunt de tweewieler niet boeten. Nee, een driewiler heb ik. En een driewieler Ja. heb ik vroeger ook gehad, maar toen word ik 1 jaar of zo. Ja, dat hebben we toch nog in de stoomwagens mee. Oh ja, daar. Oh, is dat het speelgoed voor... Voor de kinder, voor de kleinkinderen. Hé, maar wat een... Is het thuis gelezen hoor? Ja, dat heb ik de vorige keer, want ik werd ervoor betaald om een beetje nieuwsgierig te zien. Hè? Oh ja. En dus ik was net even hoog geweest de vorige keer. Ja. En toen had ik inderdaad gezien dat op dat boeirandje dat door een spreuk stond. Das Glück tritt gern in ein Haus, wo gute Laune herrscht. Ja. Dus meestal heb je wel goede zin. Ik altijd. Ja? Ja. Kan ze het allemaal volgen? Ja? Wil ze niet even erbij komen? Kijk. En dat is een spreuk uit de 1869. Volgens mij wel. De zee van de spreuken. Hallo Goeiedag. Gera. Hallo, hi. Hoi. Hi. Waar komt de naam Gera vandaan? Gerarda, hè? Gerarda. De eerste 4 letters van Gerarda. Maar ik heb de naam Gera eigenlijk. Jawel, dat is toch wel, vooral de kanten van Noorden, Friesland, Groningen en dergelijke. Dat is meer Gera's. Oké. Ja. En ik moest vroeger naar mijn oma heten, die was Grada. Dus ik ben heel blij dat ik geen Grada ben. Dat het gewoon Gera is geworden. Ja, Gera is leuk. Ja. Ja. Hé, maar Dikbis zit Mart van de spreuken. Ja, ik heb het altijd wel leuk gevonden. En ik wil je altijd voor op het huis een naam hebben, maar dat vond ik niet zo'n goed idee. En het zus ook niet als ze er never is. Dus ik ben in Duitsland een keer die spreuk tegengekomen en ja, zodoende hangt dat heen. Is het al duk uitgekomen? Oh, Spreuk? jawel, joh. Elk Ja. huisje heeft een kruisje. Ja, ook dat. De meeste mensen zijn het niet. Dat is even zo. Ja. Het hangt er ook al wel zo lang. Dat, Ja. hè? Ja. Maar het is een... mag ik zeggen dat... en dat bedoel ik eigenlijk als compliment. Ja. Zei ik net tegen Mart ook al in het begin. Mhm. Het is een verzameling van... volgens mij... allemaal herinneringen en... Ja. De tierputjes, Gera. Ja, dat hebben we in Nieuw-Zeeland gezien. Dus alles kan. Daar sta je ook op deze Melkkant, einde. theekant. Ja. Oh, hij kan alles. Ja. Nee, dat zijn we in Nieuw-Zeeland tegengekomen. Er zijn mensen die verzamelen schoon aan de heggen en tierputjes en BH's. kannen. En BH's hebben we ook al ergens Ja, hebben we de zo week is het zien wel. hangen. Maar die tierputjes, die kannen vonden we wel leuk. Dus daar hebben we Ja. gezegd, dat gaan we hier ook doen. Ja, maar het geeft wel heel veel sfeer, hè? Want het zijn met allemaal andere kleurtjes. Ja. Volgens mij gaat Sticht de Weegwiezer al een keer opnemen moeten steunen met nog een paar... Nee, dat is... drood dat gaan we eindes. vanavond beginnen Dat direct. zijn doen. Ja. droodeinders die kerst de koerkiepen, die komen weer terug. Oké.
Er is over nagedacht. Ja. Een beetje een weegwijzer moet wat kinderen doorstaan. Ja. Ja. Maar daar ziet je dus echt overal geweest. Ja, en ook ja. overal met... Ja. Want is dat een campertje? Ja, met Ja. campertje hebben we nog, daar hebben we pas sinds 4 jaar en daar zien we niet meer zo wiet mee geweest. Oké. Voorheen hebben we 8 wierreizen gemaakt. Ja. Ja, Nieuw-Zeeland, Amerika, Canada, ja. En dan deed je ter plekke een camper huren? Nee, zo? een auto, meestal een auto. Een auto. Maar ja, in Amerika een auto, in In Nieuw-Zeeland Nieuw-Zeeland een hebben we een camper. camper gehad, ja. Ja, Dat is een echte camper voor ik huur. voor de toeristen. Weet ja. ik. Ja, En wat heb je Noord en Zuid gedaan? ja, we hebben de familie de familie wonen, is in Alse nichtje woont hoor. Die wordt nou 95, die is er nog steeds. Ja. En toen hadden we in 2008 hadden we zoiets van, ja, als we dat nichtje nog een keer willen zien, dan moeten we er nou heen gewoon. Ja. Maar ja, daarna zijn we nog een paar keer geweest en nou is ze er nog steeds. Dus, Ik heb ook een ja. heel leuk nichtje in Nieuw-Zeeland. Ja? Ja, Oh, daar ja. wil ik ook. Die is al een keer heen geweest en daar wil ik Oh. ook nog een keer. en we horen in Nieuw-Zeeland. Ja, Noord. Oh nee, Ja. zij wonen helemaal in het zuiden, het Zuidereiland. Zuiden. Oké. Ja. En je hebt allebei de deilen dus Ja, gezien. ja, we hebben alles gezien. ja. Wat vond je het mooiste? Gans Ja. Nieuw-Zeeland. Ja? is mooi. Allebei, ja. Ja, elk stuk heeft zijn charme en die mooie Ja. dingen. Ook qua temperaturen, er zit ze in de sneeuw, er zit ze in de zon. Ja. Ja. Je kunt het echt aanrooien. Ja. Oh, nou, En, bedankt. en dat- vrijheid, blijheid. Hè? Ja? Er hoeft niks van tevoren te regenen. En Ja, de vliegen, camper hè? en 24 uur. ver vliegen, dat moesten ze er Ja. over hebben. En verder is het, er werd 's morgens nooit, was het s'avonds bis. Als ze er rond. Maar dat deden we in Amerika ook. Hè. Hebben we ook heel veel rondgetrokken. En ja, gewoon niks regelen. Maar kijken was ze s'avonds weer Ja. terechtkomen. En onderweg leuke dingen bekijken. En Ja. Wie was van ook eigenlijk de eerste die met dat reizen... Dat zit er bij mij wel. Ja? Ja. De eerste reis was op de camper, nee, op de vakantiebeurs in Op de vakantiebeurs in Maastricht. Maastricht heb ik een reis naar Amerika gewonnen. En toen is het begonnen. Toen zien we voor de eerste keer naar Amerika Hoeveel gewonnen. geluk kan ze hebben? Ja. Ja, die heeft wel meer geluk. Ja, ik heb wel nog wat meer reisjes gewonnen. Kleine reisjes. Maar ja, toen is echt het verre reizen begonnen. Ja. Hoe lang is dat geleden, die vakantiebeurs in Maastricht? 2003. Ja. Dus toen, dan denk ik bij mezelf, als ik zie wat je overal geweest ziet, dat bestrijkt een nog langere periode, maar dat is dus eigenlijk Ja, ja. een goede 20 jaar. Ja. Toen is dat begonnen. Ja, vroeger gingen we gewoon met de kinderen met de auto naar Spanje of naar Italië. Maar toen hadden we, in 2003 waren we 24 jaar getrouwd. Toen hadden we zelf een reis naar Brazilië cadeau gegeven. Aha. Toen wilden we ver gaan reizen. En toen had je die reis net geboekt en 3 weken later wonnen we de reis naar Amerika. Dus toen zijn we eerst naar Brazilië geweest en 6 weken later naar Amerika geweest. Oké. Ja, en toen is het begonnen. Hè? Ja, En toen word ik ook besmet met dat reisvirus. jazeker. Ja? Ja. Ja. Dus dat avontuurlijke, dat zit er eigenlijk bij allebei wel een beetje... Ja. En als je op locatie ziet, ziet je types die veel nodig hebben of met Nee. weinig tevreden zijn? Nee, we zijn Ja. met weinig tevreden. Ja? Ja. Nee, we hebben ook georganiseerde reizen gemaakt. Ja. Gans met de bus en zo met groepen. Ook leuk, maar dat was ook altijd een beetje low budget. Dat hoeft niet in de Ja. chicste hotels en niet. Ja. Nee. Dus, Geweldig. ja. Ja. Dick zei het net al, toen ik vroeg van waarom denk ze dat we hier aanzien beland, toen hij tegen de Stijn. Ja. Welke Stijn zien bijzonder? Niks, dat noemen ze allemaal, dat noemen ze boksen. Ik heb in Belfort gewerkt, bij Latier. En dat zijn allemaal die boksen, wat de zaag nee doorkomt. Dan blijft er nog zo'n stuk over, en die breken ze eraf. En die staan hier allemaal. Natuursteen, ja. Ja. Ja, de zuster er niet zoveel meer van, maar de tuin net helemaal vol. Nee, gelegen. die ook hier door. Die. Of dat noemen ze boksen? Ja. Ja, dat noemen ze boksen, ja. Waarom noemen ze het Dat boksen? weet ik niet. Het laatste van een blok. Ja. Dus, En dit murken,
Ja. Gera. Ja. Wat zijn, ligt een soort ook van... Ook heel goed met dingen opgehangen die we leuk vingen. Ja. Maar dat ding met die ronde... Een Zeeuws knopje is dat. Een Dat is van Zeeuws? Zeeland. Maar wat is een Zeeuws knopje? Ja, dat is iets typisch wat uit Nieuw-Zeeland, of het Groene Zeeland komt. Ja, dat zussen door tegen de moor aan hangen, daar maken ze sieraden van, dus oerbelkens met Zeeuws knopje. Ja, ik weet het niet, een Zeeuws knopje. Ja, Ja, ik heb net nog meer... Ah, kijk door! ja. Ja, dat is een vrij bekende plek in Duitsland, hè? Ja, ik hoor Gera en ik wist al heel lang, ik heb altijd in mijn leven geweten dat er een stad Gera was. Ja. Maar die loog vroeger in Oost-Duitsland, dus daar kon ze niet komen. En toen ik 60 word, heb ik mijn verjaardag, ben ik in Gera 60 geworden. Ja, ben ik door naartoe gegaan, hebben we er een ganse reis van gemaakt en toen ben ik door 60 geworden.